Geen diploma verlegt de kans op een baan. Nevens het ministerie van Onderwijs is het daarom wichtig dat het aantal schoolverlitters in de provincie veromdrongen wordt. Het vorige schooljaar waren er in het noorden van Friesland nog 622 banen die zonder diploma van school gingen. In 2015 maar dat er nog maar 350 waren. Het gaat niet alleen om jongeren met complexe problemen. Het gaat ook om jongeren die verkeerd gekozen hebben, waar de opleiding tegenvalt en die dan verdwijnen van school. En dat willen we niet. Je mag natuurlijk best een keertje verkeerd hebben gekozen. Dat gebeurt ons allemaal wel eens een keer. Maar dan moet je wel een nieuwe kans krijgen. En daar kunnen de scholen nog wat aan doen. Dat ze de jongeren niet laten gaan, maar binnenboord houden en de kans geven om zich opnieuw te oriënteren. En zo binnenboord te blijven. Jeder probleem signaleren bij leerlingen wordt jongens een van de oplossingen. Bijgelijks een HAVO-leerling die het in de kniepen komt, helpt bieden, zodat er later op het HBO net maar de studie ophoudt. De school Miljout en omkrieten vreeg je 2,1 miljoen euro om de problemen aanpakken te kunnen. De uitpad van het geld gaat naar het zogenoemde rebound-traject. Daarbij worden probleemleerlingen in een aparte klasse kleermaken om waarom naar haar echte school te kennen of een examen te halen. We gaan nou alle voortijdschoolverlaters interviewen eerst om te zien van is het echt een uitvaller, maar kiezen net meer iets op school doen. Kiezen bijvoorbeeld nog naar de reboundvoorziening of kiezen naar een andere voorziening binnen de school of kiezen naar een keuzemaatje van een andere opleiding. En dan pas willen ze daadwerkelijk uitschrijven. In vergelijking met de landelijke cijfers docht Friesland het al goed, maar dat is voor het ministerie net genoeg. Dus eigenlijk moeten de scholen ondanks alles toch beter hun best gaan doen. Ja, nog een tandje bijzetten inderdaad. Ja.